Ik hoor Anouk is gecanceld. For why? Omdat ze de waarheid spreekt. Waarom moeten we tegenwoordig elkaar eens knuffelen, kusjes geven, een ei over de boog geven, voordat we eigenlijk een keertje kunnen zeggen wat de waarheid is gewoon. Ik weet zeker dat Anouk vanochtend opstond. Ik weet hoe oud Anouk is, hè. Van mij is ze richting de 50, ik weet het niet zeker. Ze is ongesteld en ze denkt, fuck man, ik ben ongesteld en ik weet precies hoe dat voelt. En dan denk je aan die mensen die vrouw willen zijn. Ze willen claimen ook, ze zijn vrouw nu. Dan denk ik, ja, jullie willen vrouw zijn, jullie claimen jullie vrouwheid, maar jullie kunnen niet ongesteld worden. Je weet wat het is om krampen te krijgen in je kut. Dat weet je niet. Het is om vergeten een tampon bij te hebben als je denkt van, hé, ik ben een dag te vroeg. You don't know that. En dan kan je zeggen, ja, maar ze hebben een soort van simulatie, dus het lijkt erop. Is niet hetzelfde. Klaar. En don't get me wrong, van mij mag je zijn wie je bent. Ik ben ook wie ik ben. Ik claim ook gewoon dat ik een vrouw ben. Ook al ben ik 1,83 meter. Klopt ook misschien niet. Maar ik ben wel een vrouw. Maar het verschil tussen jou en mij is, ik heb een vagina en een baarmoeder. Ik kan kinderen baren en jij niet. Dat mag toch gewoon gezegd worden dat het zo is? Waarom moeten we jullie accepteren voor iets wat jullie niet echt zijn? Wanneer jullie opkomen toch? Voor jullie rechten. Komen jullie ook voor mij op? Komen jullie ook voor mij als vrouw op? Komen jullie voor mij als zwarte vrouw op? Volgens mij niet. Maar je wil wel dat wij allemaal, alle vrouwen, jullie accepteren. For why? Ik doe niet meer een eenzijdig contact, hè? Als jij iets van mij vraagt, vraag ik iets terug, ja? Als jij mij iets niet geeft, krijg je van mij ook niks, vriendin. Een vriend of whatever je bent, wie dat ziet. I don't care. Daar heb ik met Anouk resoneer. Weet je nog toen de Kardashians vlechten in hun haar hadden en zeiden, ja, het zijn boxer braids. Dat eigenlijk gewoon van zwarte vrouw gestolen is. Ik kan me voorstellen dat wanneer wij een keertje die kapsel hadden en iemand spreekt ons aan van, hey, je hebt boxer braids. Dat wij gewoon fucking boos waren. Hoe zijn we hier beland? Hoe? Dit is hetzelfde gewoon. Dit is hetzelfde. En ik hou van Anouk. De mond is soms echt een beetje fel. Maar ze mag er zijn, want ze is gewoon real. Ze is gewoon real. Succes iedereen die hier wakker van ligt. I can't relate.